knappen uit. Ja, en dan ga je gewoon stil. En ja, het prijsje, dat is jammer. Want wij mogen niet door de komen voor om te rijden. En we zijn nu nog met de zesde. En we zien daar de zes groene kala. En kijk eens, prachtig stuur van onze jonge dame. Maar Ieder Rutema, jaren tegenaan in de 125 van de damesklasse. Het vaste de kom. En dat doet ook hier vandaag op die Wichtlinge Scala. Dank u. Ieder Rutema, plaats 2. Dan krijgen we rond. Wat een mooie klasse in Pauwendel. Wedstrijd nummer 15. Laatste ronde. Rutema. We kijken op die tweede en derde plaats. Naar Bovenland, kijk Rosalien de Vries. Rosalien aan de binnenkant, Tineke aan de bovenkant. En dan de twee, die de tweede plaats. Kijk de negen, Tineke op de vijf van de jonge dames, vlak bij elkaar. Maar dan is het pure geblazen, dan is het rambo. Aan de winnen kan Marianne Kuiper uit Oostenrijk. Ze schuiven lekker in elkaar in die bocht en het is nog steeds. Rosalien de Vries, maar dan, dan komen we hier bij. De 45 is daar heel goed bij. Kijk eens, wat is er gebeurd? Bokvrouw, rood op het rechteinde, zit je weg. En dan is het gewoon. Rosalien de Vries, Tineke Rutema. Maar toch nog een keer, we hebben er al 4 jaar voor gedaan. Dus kijk eens, hier is dat dames kras aan het gekleven. Mensen zijn lekker weer bij elkaar. En dan gaat er nog iemand binnen door. Ja, de procedure loopt al aan het man. Maar het is een keer 8. En dan doet die hele groep erbij. Dan gaan we kijken hoe ze er nog doorgekomen. En de leiding is. En nogmaals, Rosalien, die heeft de leiding. En als ze zo houden, dan zijn ze ook vandaag. Dan is het. Maar als dit zo blijft, dan is Rosalien de Vries winnaar. Wat is de internationale wedstrijd hier in het Stadskanaal? Alleen Tineke Rutema, die komt toch behoorlijk niet voorbij hoor. Die heeft nog één volle ronde. En dan is het. Of die nog dichterbij kan komen, omdat ze mogen op het recht zijn. We gaan achter op de bunie doen. En dat rijdt je zo naar het achterwiel van die kopvrouw Rosalien de Vries. Maar het is Rosalien. Het is Rosalien. Ja, het is Rosalien.